Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Youth, de laatste van het jaar. Met optredens van Alexander Moto, Willy Darktrousers, Volkoor, Rolling Home en we sluiten af met het Fonteinenlied. Ja, goed om ze weer eens even te gast te hebben. Rolling Home. Zet toch vast in de agenda. Ze gaan in kwart met hun grote oliebollenconcert. Aan het eind van het jaar. Maar al hier special guests. We praten er straks even over. En ze willen natuurlijk weer graag de Frieske top 100 in. Dit koor dat het even dreighoorn had in zijn bestaan. Maar nog altijd gelukkig onder oren in deze studio optreedt. Goed, straks meer over Rolling Home. Straks nog een koor trouwens in deze aflevering. De laatste van het jaar trouwens. Maar we beginnen het Fonteinenlied nog doen. Je net in de studio, maar dan geven we een boeten. Maar dat show je hem straks nog wel even. Wij gaan terug bij een hele nieuwsgierige singer-songwriter. Een echte, creatieve toezenpoort neem ik hem maar even. Een Friese Muttens, hij woont het in Rotterdam. Maar hij is speciaal voor u. Joert even waarom kom naar deze prachtige provincie. Ik had over Willy Darktrousers. Aas is mij een mooi eerbetoon aan Ernst Langhout. Die helaas dit hier te versterken kwam. Maar dit is mij een eigen nummer. Willy Darktrousers live in Noorderwien. Het water van het meer zal blijven glinsteren. Ook al klinkt er geen muziek. We zullen ons allemaal een klein stukje herinneren. Als losse woorden uit een afscheidslied. En de zomerzon zal wel weer gaan schijnen. En elkaar weer zien zal heus gezellig zijn. Maar waarom wordt iets mooier zodra het moet verdwijnen? Oh, elk feestje gaat voorbij. Ze had die avond maar de liefjes in de haren. En we dansten rond het vuur. Uit alle hoeken klonken de gitaren. Als de vogelen der
vrij. Ik zie haar glimlach nog tussen de vonken in mijn dromen. Maar elk feestje gaat voorbij. Mooi weer dat ons de hele dag bedoezelt. De melodie hield ons in hun greep. We raakten samen in het feestgedruis vertroebeld. Maar het lot trok een harde streep. En nu laten we ons weer allemaal weer voeren. Langs de wegen die ons lot ons leidt. Ja, het rad destijds draait op volle toeren. En aan elk feestje komt een eind. Waar zouden nu dan al die mensen wezen? Die met hun haren in de wind. Ik had mijn hand die middag laten lezen. Door een geblinddoekt kind. Die zei dat ik mezelf terug zou vinden. In een volgend jaar getij. Maar het leven waaide mee met alle winden. En elk feestje ging voorbij. Weet je nog de geuren uit de keuken? Nadat je net gezwommen had. Hoor je vandaag de dag de drums nog wel eens beuken? Weet je nog dat je bovenop die ladder zat? Je had met heimwee drank gestolen. Toen mocht je spelen met de klei. Daarna heb je stoned rondlopen dolen. Maar pas op, elk feestje gaat voorbij. De ploeg is al eerbiedig op aan het ruimen. Terwijl het regent dat het giet. Met mooie voeten en blaren op hun duimen. Zingen ze lachend een laatste lied. En als al het allerlaatste bier is opgedronken. En men vertrekt alleen of zij aan zij. Oh, de muziek heeft nog jaren nageklonken. Maar elk feestje gaat voorbij. En mochten we elkander toevallig tegenkomen, droom alsjeblieft niet met me mee. Want voor je het weet heb je me de tranen aan het stromen. Ach, en dan staan we daar zo met z'n twee. Ik had in die dagen gewoon echt niet in de gaten. Wat maakt een eerlijk mensenhart nou blij? Ach, laten we er alsjeblieft niet langer over praten. Want elk feestje gaat voorbij. Mooi nummer van Willy Darktrousers. Ja, Friese Muttens. We wennen die in Rotterdam. Maakt het prachtig mooie versies. Al zit hij nog meer met games in zijn hollen. Dat vertelt hij straks al wel. En we zitten maar Willy nog een eerbetoon. Jaan oen Ernst Langhout. Helaas, die leeft niet meer. En die missen we, wat dat onbelangrijk. En we doen een liedje eerbetoontje in deze uitsturing straks. Mij Willy Darktrousers. We gaan eerst even wat vertellen over een feestje. Misschien wel mijn donker rondje. Dat moet de heren zelf maar even vertellen. Je bent al die grote Christconcerten. Maar er is ook nog een heel mooi liedfeestje in verband met het stopjen van een oefenronde. Je hast in Ljouwt eigenlijk twee oefenrondes. De popbunker hast en du hast de Wolvensteeg. En dat is voor de popliefhebbers wel een bekend terrein. Die bestaan al heel lang, maar komende vreed is het laatste feestje helaas. Chris, Eddie, mooi dat je er binnen. Welkom.
Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, ik ga eerst maar even vertellen. Wat is de Wolvensteeg van een leek? Ja, de Wolfsteeg, dat wie eigenlijk een pakhuisje in het Harmonieketier. En in hier in Jochtig, dat helemaal braak daar. Van het wie echt een rock'n'roll stikje ljouwer. Beetje een rauw rondje, hè? Ja, en later kwam de graffiti direct nog bij voor zelfs. En we rolden er wat in eigenlijk. Er waren 2 bandjes die hier dat stekje voen. En en in de popbunker, dat koest er net de jocht van het zit altijd vol. En goed, Zadwanden kwamen zij daar. Ja, en wij kwamen direct. Ik was toen 18 jaar oud. Ik wie er echt vanaf het begin van wie ik erbij. Ja, jeugdsentiment nemen ze dat dus. Ja, absoluut. En een aantal jaren later, toen hadden wij het oernaam. En op een gegeven moment in 2001 of 2, denk ik. Toen moesten we sluiten van de gemeente wegens Loerts oerlest. Ja, en toen is dat balletje gaan rollen. Toen hadden we subsidies onvregen. En dan hadden we die hele toko verbouwd tot een fantastisch oefenrond. Na 34 jaar, dan hoort het gewoon een keer op. Ja, is gewoon het vuur eruit? We hebben de 50 gepasseerd. Ondertussen een USB klopje onderdoor van mijn huid repeteerde je vroeger rek. en het is net meer van deze tijd van dat hele harmoniekwartier is opknapt voor zelfs. Er staan nu mooie appartementjes, zitten barretjes, de neushoorn in de komen. En we hadden het doel net echt meer. Van in de hier in Jochtig toen we het echt slim stelt met popmuziek en de wie heel nog niks. Er wie een poppodium, de koesters in Mukkers of in de Brouwshoek spelen of samen. Dat wie het dan echt. Ja, en ik heb het gevoel dat in die periode iedereen ruzie bij elkaar hier. Ja, Ooievaar en al die stichtingen. Het podium inderdaad. Die werden net leuk en die werden niet. Het weer allerverschrikkelijkste voor zelfs. Ja. Nou ja, wij hadden toch in de oorlog decennia probeerd uw schouders de ronde te zetten. En ik maaitink oer zoiets als de neushoorn. En we hebben in Noordkabaal hebben we nog toch 80 concerten nog georganiseerd in die tijd. En dat waren gewoon leegdrempelig concertjes. Maar bandjes uit binnen in Butelon uiteindelijk. En dat was hartstikke mooi. Nou, doe van het begin. Chris, wanneer bent u er voor het eerst West? Dat is ook al gauw een jaren 15, 16 geleden, denk ik. De tijd hoor je scoft, hè? Dat zeggen ze dan inderdaad. Ja, wat trof u daarom? Want toen wint ze al een stuk verder in de ontwikkeling dus. Nee, dat viel ook nog wel mee. Dat viel nog wel mee. Wat trof ik daaraan? Junks in de steeg, een hoop graffiti, een hoop berenklauwen in de steeg. Dus dat was een mooi avontuur. En je had daar voor je gevoel echt je eigen plek. En je deed het met elkaar. Je krijgt gewoon een sleutel. Je kan beginnen wanneer je wil. Je kan stoppen wanneer je wil. Tenminste, je kan niet de hele nacht door natuurlijk vanwege geluidsoverlast. Maar verder heel laagdrempelig en met elkaar. Dus dat was mooi. Yeah. En toen ik er begon, dat was nog voor die verbouwing inderdaad. Met pallets in de ruimte. En dan waren we aan het spelen. En donder mijn microfoonstanden waarom. En donder dan mijn free pallet af. En als je inderdaad ziet hoe ongelooflijk verbouwd dat is in de loop der jaren, is het wel heel zonde dat het nu stopt. Want het zijn prachtige ruimtes geworden. Hoe gaat zo'n proces op een gegeven moment van we moeten ermee ophoren? Ik bedoel, dat betekent net en op die een beetje trein bij een bakje thee hakken het idee, of net? Nou, dat wie natuurlijk zo van dat wie van Henk en Henk die wie ook al oort. En hij kon er niks mooi. Wist wel, van in die tijd koest in het hele harmoniekwartier alleen nog maar slopen. Er koest net verbouwen en Auke Rauwe daar die ziet, maar al zien hokjes nog. En op een gegeven moment, toen is het pand gewoon verkocht aan een projectontwikkelaar. En terug vanzelfs wel van de matte keer wat gebeuren natuurlijk. En ze willen gewoon appartementjes in de binnenstad het worden gewoon appartementjes nou. Ik vind die vrij begripvol, mag ik zeggen. Ja, daar mag er een beetje vrede mee hebben. Ja, dat vind ik knap. Ja, nee, maar ik tref wel eens vaker van mijn eigen leeftijd. Ik ben ook een 50er intussen. En sommigen komen er soms ook nog wat gefrustreerd uit. Hè? Van Grutte Yield, wint de projectontwikkelaars, we moeten ergens mee stopje. Maar dat gevoel hast u dus net. Nee, dat komt echt een beetje omdat het beschermd stadsgezicht is. Dus het pand
bleef staan. Er komen wel appartementjes in, maar het pand zelf verdwijnt net. Nee, correct. Nee. En dat is dan wel weer raar. Nee, maar het zijn vaak hele processen en gedoe met gemeentes en vergunningen en yield, inderdaad. Maar ik kan me voorstellen, in deze periode is er vaker om waarom denkt. Die beginjaren zeker, of net? Ja, zeker op dit soort momenten. Dan denkst je weer even naar waarom. Van, ik weet de 2 weken verliezen om de laatste spultjes ervoor te halen. En toch maar een beetje weemoed. Was er al je belibben haast. En hoe vaak was er wel net spelen haast. Maar hoe volle bandjes ik wel net. Wie won begrip? Ik bedoel, wat ik al zei, de Popbunker en de Wolvensteeg. En wij Popbunker winnen wat iets bekender. Maar dit wie wel ik wil zo'n plak. Wij winnen een goede tweede, inderdaad. We hoeven geen reclame te maken. Dat wie nergens vernederd van de mensen die wisten nu zo te vinden. En het enige wat wij konden verkeepje was nee. Wat is dit ook voor subcultuur, hè? Ja. Het wie natuurlijk alleen nog maar bands is mijn eigen werk. Van de Seatnegging coverbands of zo. Ja. Van, letter toen de neushoorn kwamen, die wisten het ook wel te vinden. Ja. En dat soort mensen hadden er ook een soort repeteerd. Maar ja, er ben nou ook genoeg overhond. Dus van, het is net zo'n probleem meer als in die 80. Ja. Voor mij is het wel missen, of niet? Nee, want ik ben jezelf in Friendshit. Dus ik kom er ook al 15 jaar. Je bent al emigreerd. Ja. En in Friendshit had ik er nog rond. Dus, mooi, mooi. Goed. Nou goed, maar er komt wel een feest, komende vreed. Chris, vertel even, wat game doen. Nou, we hebben een heel mooi... En wat hij een beetje een historisch beeld proberen te zetten met het komende feest of net? Nou ja, we hebben 6 bands in totaal. En we hebben eigenlijk van alles wat. We hebben bands die nog steeds daar wel repeteren. We hebben bands die er gerepeteerd hebben. Dus van alles wat eigenlijk. Neem even water spelen. Nou, we openen met Van Neumann Machine. Dat is Eddie's band. Dan hebben we Briskly, een singer-songwriter. Big Mav, met een aantal leden van onder andere de Montana's. Nuclear Stars. En dan hebben we de nieuwe band van Rudy Land. Heel veelbelovend wat mij betreft. Heel heavy, heel tof. Ik speel zelf met mijn band Rooster Rampage een eenmalige reunie optreden. Gewoon speciaal voor deze gelegenheid. Hoe lang ga je hem net spelen? 15 jaar ongeveer. Okay, ja. Dus dat is. Dat ben echt een reunies. Ja, nou ja, als je dat dan doet, dan is dit een mooie gelegenheid voor zoiets. Ja. En dan hebben we nog een vrij jonge band, Power Smoke, ook helemaal te gek. Een beetje stoner rock, een beetje grunge. Die sluit af. Dus mooi gevarieerd programma. Freed, hoe laat begint het? 7:30. Jou wachten. En ieder een eindtijd of Schoenbol? Nou, het gaat wel laat worden, ja. Ja, Power Smoke speelt tot 1 uur. Dus dat wordt een latertje. Kan natuurlijk altijd uitlopen. Je weet hoe dat gaat. Ja. Oh, en wat wel leuk is om te vermelden. De eerste 200 consumpties zijn van ons. Ja, dat vind ik wel een hele mooie idee. Ja. Dus daar is de betiert bij. Ja. Ik denk en gratis entree. Goed zo. Wat wil je nog meer? Mooie herinnering. Een mooie afsluiter. Dan is het helemaal gebeurd, denk ik. Dan gaat de Sky voor de laatste keer door in en dan is het klaar dus. Nee, dat is al Bart. Dat is al officieel. In december al. Dit is echt wel het eindfeestje. Ja. Goed. Wolvensteeg, Leeuwards, nummer 4 om correct te wijzen. Achter de neushoorn. Prachtig gebied trouwens, wordt er niet tussen makker bij zitten. En nog één keer dat feestje. Hoe laat, dat zul je maar. Je bent in ieder geval meer dan welkom. En als het op 10 is, is het nog gratis gresje bier krijgen in ieder geval. Live in Leeuwarden. Houd daar maar even op. En live in Noorderwien, een rapper, Alexander Moto. Yes, Alexander Moto Noorderwien. Oorwieke Rups, Saaf. Hey Saaf, de reden waarom iedereen draaft. Haast, iedereen die kent alleen vaart. Kapitalisme, dat je voelt alsof jij bent ontwaakt, maar je slaapt. En we kunnen niet weg uit die façade. Dat is hoe het voelt, veel te vaak. Schiet eens op, geef eens gas. Waarom doe je altijd traag? Dagelijks zeg ik die vraag, maar hoe is het? Ik kom nooit te laat. Ze vraagt me weer hoe is het? Ik speel open kaart. Hey, wat is alles waard? Wanneer is het ooit klaar? Wanneer is tevredenheid daar? Saaf is wat ik loef, maar Saaf maakt alles stroef. Oh Saaf, het zet mij goed. Oh Saaf, het is zo zoet, maar Saaf. Het is zo zoet, maar Saaf is nooit de hele troet. En Saaf, soms in overvloed. En Saaf,
is wat mij vloeit en ik ben comfortabel, ik ben dom verzadigd. Ik lig onder lakens, maar heb 100 vragen over waar ik zou zijn als ik dit niet had. Als ik geen diploma ribben van fiets had. Zou het kunnen zijn dat ik het dief was? Wie weet of ik dan nog steeds even lief was. Beste scheidje niet te makkelijk het koren van het kaffier. Waar we allemaal beginnen, dat ligt grotendeels aan papier. En waar je zult belanden ligt dan daarmee slim omgaan. Stiekem op een jarenplan, terwijl we zo dom gaan. S'avonds maar materie en het blijft steeds rondgaan. Het helpt ons naar de tering en het laat ons in de zon staan. Alsjeblieft laat de faction niet ontgaan. Ook al heb je niks, je mag altijd naast ons staan. Ook al heb je niks, je mag altijd naast ons staan. Oh Saaf, is wat ik loef, maar Saaf maakt alles stroef. Oh Saaf, het is zo zoet, oh Saaf. Het zet mij goed, ja Saaf. Het is zo zoet, maar Saaf is nooit de hele troet. En Saaf, soms in overvloed. En Saaf is wat mij vloeit. Alexander Moto, ja, live in deze laatste aflevering alweer van Noorderwind van dit nijseizoen. Goeie nijseizoen, januari, ben ik er gewoon weer. Ja, het is een hele traditie, moet ik net zeggen, maar wel dat ze vaak de gast was. Ben je hem al even jongen, het koor van Rolling Home en de muzikant. Let je met me ja, we hebben ze vaak de gast en ja, onder andere vanwege dit mooie concert. Het komt er weer aan, het Oliebollenconcert 2024. Twee heren zitten wat te praten, want ze willen natuurlijk nog in de Frieske top 100. Dus daar maak ik nog even reclame voor meidje. Maar eerst maar even naar je traditionele feestje. Sipke, van de hoeveelste keer? Dit wordt de 23e keer. Ongelooflijk. Ja, absoluut. Ja. En dat hier 24 was ik in, nadat er geen corona geweest hier. Ja, die rotziekte, hè? Nou dan. Hoe is die hem de voorscore momenteel? Ik heb de indruk dat het heel goed is. Ja, er ben weer een steeltje leden bij komen. Dus ja, niet de goede kant uit. Nou ja, je gaat een product mij maken de laatste jaren, net alleen de corona. Hè, maar een aantal mensen ben je hem ontvallen. En dan is maar correct weer de vraag, kunnen we trots zetten of net? Ja, dat wie dus inderdaad na de corona de vraag. Vooral omdat ik Hans Faber overleden wie en die in de oren na de tijd voelen fut. En maar toen is Marijke er ook voorkomen. We hebben op een andere manier jong geleerd. En het gaat volgens ons heel erg goed. Oh, jong, ken je hem nou echt jonger dus? Nou, we brullen wat minder, hè? Oh, sorry, ik kon net letten. Ja, dat mag. Maar 10 dus? Maar dat kun je zelf beoordelen, hè? Goed, die moesten we even inkoppen. Wat gaan we doen met de Oliebollenconcert? Nou, we gaan natuurlijk heel erg mooie muziek, maatje. Ja. We hebben dus ik een jongere groep erbij. Gemiddelde leeftijd zo'n beetje 24 hier. En de bandleider die moet pakken, ze in uw voorzitter. Dat is toch fantastisch? Ik heb wel mooi bij elkaar. Ja, maar je hebt het al wel bij elkaar. Ja, zeker. We zijn van plan om PBR dus een bandkoor erbij te krijgen. Legere squallen leeftijd. Maar ja, die dirigenten die hebben alle jaren vakantie met de crisis, dus dat lukte net. En toen ben we dus hierop overschakelen. En ja, ze ben ik wel eens bij geweest, dus min ben ze net. En voor het goede doel. En voor het goede doel, ja. Dus we doen dit hier van Kika. We hebben alle jaren een oorgoed doel. En het wie ik wel even moeilijk om te zien van wat doen we dit hier. Maar ja, als je zelf maar die beziekte hebt binnen, dan wordt het op een gegeven moment heel erg makkelijk. En voor die band, dat is heel erg belangrijk. Ja, nou ja, het griep altijd geweldig in. Hè? In mensen hun leven, in gezin, zwargen en vooral. De hele familie doet vaak mee in de ellende eigenlijk. Hè? Ja, en die raad je uit je hollen net kwijt. Nee. Dat is het grote probleem. Als je op een gegeven moment steeds maar heel denken van nou, ik ben genezen, dan komt er weer een controle. Ja. En ja, dan speelt het weer heel erg op. Ja. De opbrengst in ieder geval van het Oliebollenconcert gaat naar Kika dit hier. Ja, het wordt weer een mooie gala bijeenkomst, denk ik, of niet? Dat wordt fantastisch. Ja. Ja, want daar zit ik nog een duo bij die verschrikkelijk goed jongen in. Ja. Maar we hebben net zo'n en dat doen we nou ook net wie dat binnen. Oké, best. Even, waar is het? Hoe laat? En ben er nog kaarten? Ken je meestal kaarten keepje? Kaarten kun je kepen via die QR-code die hierop staat. Maar dat spul ziet ik al hier op Facebook van Rolling Home. En, even op een site zien. Ja, bij optredens en repertoire. Ja. En er zijn nog kaarten te kopen, maar er kan natuurlijk wel zo'n 150 mensen in. Die moet vol? Die moet vol, want des te beter en meer gaat er naar je Kika. Ja. Hoe laat begint het? Het begint om 3 uur, maar de kerk is de door los om 11:30. Want daar is het? Dat is 28 december in de Martini-kerk, net de Martinus, maar de Martini-kerk
Want al het Kerkhof in Snits. Oh, ik zou wel even bij de verkeerde kerk staan. Ja, dat ben ik weer. Zo ben ik weer. 28 december, het Grutte Oliebollenconcert. Nou, voor de zoveelste keer. Dus ja, dit mag wel goed komen. Dat ben je maar aan het oefenen. Hè? Ja, zeker weten. Ja. De setlist is ook al leer, ja? En dan kan jij Jim nou echt jongetje worden. Ja, absoluut. Ja. Hey. Tenminste, die geruchten ga ik je. Ja. Ik ga even naar die Bormand, hè. Ja, ik kom maar even tussenin staan. Want ja, we hadden nog het oliebollenconcert. Maar die Frieske Top 100, dat speelt op dit stuit echt. Ja. Dan moet je maar weer in, of niet? Nou, ik zou je vertellen, wij staan er al 24 jaar in. Dit wordt een traditie, hè? Ja, Het is een traditie. Maar ik zou je wel vertellen, het is dit jaar 2024. We zijn er in 2000 met begonnen. Toen kwamen al die Friesen terug van over de hele wereld. Nou. Vandaar de tekst Friese Muttens. Ja. En dat is ooit geschreven door Hans Faber. En de melodie, dat is Caledonië. Nou, we zijn er hartstikke trots op. Bij ieder optreden zingen we het ook altijd als laatste. Moeten we het als laatste zingen? Want Echt afsluiters is het. ja, en anders krijgen we op een soort mythe van het publiek. En dat willen we pertinent niet. Maar dus voor de 24e keer staan we erin. We bestaan dit jaar 30 jaar. En wat zou het fantastisch wezen als we dit jaar voor de 25e keer in de top 10 staan. En misschien wel op nummer 1. Dat is nog het allermooiste wezen. Er is wat concurrentie, hè? Er is heel wat concurrentie. En daar wil ik ook eigenlijk zeggen. Ik zit altijd naar die programma's te zien van André van Duin. Nou? Dan zei hij op een gegeven moment bakken maar. Maar ik wil nou eigenlijk zeggen van... Stemmen maar. en dan op de echte Friese Muttens van Foko Rolling Home uit Sneek. Dat zullen we heel erg graag vinden. Het is genoteerd. Dankjewel. En we zullen zien hoe viert je hem komen. Goed, nogmaals, oliebollenconcert, 28 december. Binnen wat kaarten voor Sjoggen op een side van Rolling Home. En Sjoggen bij de Frieske Top 100 om op ze te stemmen. Ze kunnen niet tussen jongen, dat geven we nooit jaren. Want dit is live in Noorderwien. Let's
ik bang dat ik zijn nijheid verlang. Stiltes is het hart niet verspend, en het is een stil dit bij mij. Friesland, oh, als mij, jij komt mij op. En zo ik ooit een vreemde ben, en ik roep veel net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, kan je naar mij. Op Friese groen, zo is mijn breed, in groene kruiden de lucht van heer. Ik lucht het wild, ik maar een wiel, het is mijn wild van dit dier. Het verhaal, zo van die groen, het is er jet iets in Liverpool. Verdoet met mij, hoe was het kind, dat ik mijzelf doet het weer. Zilvies is het dag ik rust ben, en ik is het stil dit bij mij. Friesland, oh, op mij, jij komt mij op. En zo ik ooit een vreemde ben, en ik roep veel net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, kan je naar mij. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Friesland, you're cold, now I'm going home. That if I should become a stranger, it would make me more than sad. But Friesland means everything I ever had. Still, this is an awfully good friend. En ik is een stil dit bij mij. Friesland, oh, op mij, jij komt mij op. En zo ik ooit een vreemde ben, en je wilt net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, kan je naar mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar mij. 28 december, dan is het dus Westsavier. Het oliebollenconcert van Rolling Home. Fantastisch. Wat een feest elke keer om die mensen hier in de studio aan te treffen. Dat ze hun muzikale feestje bij ons vieren willen. We zijn nog net klaar met de koren. Straks gaan we nog een afsluiten voor dit hier. Laatste uitsturing moeten we toch een mooi feestje omheen bouwen. Maar dat zullen we straks dan wel met het Fonteinenlied. Ik kan eerst naar een man die wil ik al even zeggen. Hij had al even een noemer spelen. Hij gaat daar nog een van. Een heel bijzonder noemer vind ik zelf. Het is Willy Darktrousers. Dus ik volg hem al een hele tijd. Ja, ik had altijd de neiging, Willy, te zien hoe dat is. Best een singer-songwriter of best nog troubadour. Of best gewoon kunstenaar. Besteedt er een sticker voor jou of niet? Ik ben nou een game aan het developen. Zeg game developen. Nou, vandaar de twijfel ik even. Ja, ik snap het. Ik vind het zelf net nodig. Nee, best gewoon een creatieveling. Ja, dat is denk ik, in de trein dacht ik dat ook, ja. Ja, in de trein vanuit Rotterdam. Waarom bist u ooit verhuizen naar Rotterdam? Daar wennen ze Toetsenburg, hè? Rotterdam is mijn lievelingsstad in Nederland. Waarom? Ik vind het is de meest multiculturele stad en dat vind ik gezellig. En het is ook het meest wereldse stad, grootste gebouwen en zo. Ja. Het meest wereldstad. Is het een stad die prikkelt qua creativiteit? Dus dat Maas echt het beste is van, oh, ik ga in de street op, het doet iets met mij? Ja, zeker. Eerst moest ik heel erg wennen, want het is wel veel viezer dan hier qua afval op straat. En eerst werd ik er ook wel somber van, maar nu vind ik het ook wel visueel ook wel wat hebben dat het zo rommelig is. Dat rauwe misschien? Het rauwe, ja. Het is nu ook zo grauw weer. Ja. Ik vind het prachtig met van die gigantische rechthoekige gebouwen. En dan die grauwe lucht erachter. Ja, een beetje vreemd. Maar altijd als ik terugkom in Friesland vanaf Zwolle, begin ik steeds emotioneler te worden als ik uit het raam kijk. Ja, hè? Naar het landschap, ja. Ja, want hoe groot is het contrast met die gevoel van Friesland dan? Nou, mijn ouders zijn geen Fries. Ik ben zelf niet echt een Fries. Ik ben in Donkerbroek opgegroeid, 1500 inwoners. Ja, dat is wel heel Fries al.
En daarin is het wel een groot contrast met Rotterdam. Ja. Je moet ook wel aan de cultuur ook wel wennen. Mensen zijn daar wel ook harder en directer dan hier. Want draast u het landschap en de plattelandscultuur nog in daar? Of best intussen wel een echt stadsmens geworden? Nee, het is echt voor mij in mijn ervaring echt een hybride van wat ik hier... dus een samensmelting van het landschap van het Drents-Friese Wold, waar ik ben opgegroeid. Ja. En die grote blokkerige gebouwen. Dat begint in wat ik maak ook door elkaar te komen. Ik vind dat fantastische teksten altijd schreeuwst. Ik vergelijk het in de vierde en collega's van mij wel eens bij Spinvis. Op gewoon wonderlijke fantasieversjes, maar toch ook wel met de werkelijkheid wat te krijgen had. Hoe ontstonden die versjes bij die teksten? Ben ze er gewoon in één keer? Nou, vaak vanuit één zin. En dan komen er allemaal zinnen bij. Ja. Dat is een methode, ik Sietse Sneekweek, zin voor zin. Schrijf je dan je liedjes. Ja, en dan ontstaat er een soort verhaal. Ja, klopt. Nou, zit er, ja, of net? Dus ik heb ook wel liedjes bijvoorbeeld geïnspireerd op een schilderij. Of zoiets. Of bepaalde dingen die ik leuk vind gewoon eigenlijk. En vaak een beetje randige figuren. Mensen die er niet helemaal bij horen. Dingen die veel misgaan. Pech en... veel pech en magie vind ik leuk. Ja. Pech en magie, een soort blues, inspiratie. Ja. Het ware leven. Nou, magie is natuurlijk niet per se het ware leven. Nee, dat is ook wel weer. Nou, maar is het er wel wat in verwerken? Tovering, ja. Het nummer was toen Subject de Spielers, wie elk feestje gaat voorbij. Zit daar nog een verhaal achter? Wist dat nog? Ja, dat is mooi om even te benoemen. Dat is geschreven voor de documentaire over Welcome to the Village. Dat festival wat op een gegeven moment niet meer verder ging, vanwege redenen. Ja. En voor die documentaire had ik dat liedje geschreven echt als eerbetoon aan de mensen die altijd hard hebben gewerkt en zich hebben ingezet om een prachtig mooi festival neer te zetten. Ja, wat vond je van het verhaal van het festival? Het is eigenlijk ten ondergang aan regeldruk, bezwaren, discussie over natuur en dat soort zaken. Vind je daar überhaupt van? Nou ja, ik denk dat het wel in een groter plaatje past. Dat komt in die documentaire ook voorbij. De jongen uit Makkega heeft het er ook over. Van dat het wel in het grote plaatje past. Dat mensen heel erg bezig zijn van dit is van mij, daar mag jij niet mee. En dat iedereen heel bang is om kwijt te raken wat hij heeft. En van daaruit ook heel controlerend en vervelend tegen elkaar begint te doen steeds meer. Ja. Ik heb het gevoel dat dat wel begint vast te rennen. Ja. Ja, en ik het begrip van elkaar en uiteindelijk, we hadden maar steeds zo'n polarisatie, tegenwoordig. Ik hierin, meestal luisteren net meer naar elkaar. Hè? Nee, niet veel. Ik heb net ook even gemist wat je zei. Dat bij dit soort processen het idee hebt dat bijna niemand meer naar elkaar luistert op een gegeven moment. Hè? Nee, mensen zijn echt vanuit angst voor hun eigen ding heel erg met behoud bezig in plaats van vernieuwing samen. En maar het gelijk proberen te krijgen. Hè? Ja, vandaar. Wat ben je plan? Welke kant was op met die creativiteit, ook het sacisme mij dan? Ik ga voor komende tijd vooral druk bezig om die game te ontwerpen. En, is dat leuk? Is dat nee? Of, Ja, dus, daar komen eigenlijk een heleboel dingen bij elkaar die ik altijd al deed. Eerst dacht ik wil een animatie maken, maar een game heeft volgens mij nog dat interactieve. En ik denk dat het nog meer past bij deze tijd. Ja. Maar dat je er heel mooi een heel verhaal in kunt vertellen. En het verhaal gaat ook wel over die grauwere wereld waar we op af lijken te stevenen. Ja. Een soort dystopische nostalgie. En qua muziek, heb jij nog plannen mee? Ik ga dan ook de muziek voor die game maken. Okay. En ik Nederlandstalig, Engelstalig of heel oors? Met elektronica bijvoorbeeld? Of gewoon met de gitaar? Nee, dat wordt elektronische muziek, ja. Gitaar weet ik vind het wel heel leuk als ik het nu weer zo doe. Maar ik denk dat ik het even wat rustig aan ga doen met de gitaar. Ik ga die vragen om een bijzonder nummer voor u in ieder geval te spelen. Dat is staan ik aan. Rougend in de wind. Bob Dylan, maar dan de versie die wij kennen van Ernst Langhout. Hij is helaas verstoord dit hier. Dus dat is de reden om van hem een soort eerbetoontje hier te zetten. Wat vond je ervan? Want het is net wend om in het Fries te jongen. Nee, zeker niet. Ik ben niet thuis Friestalig opgevoed. Ik vind het wel eigenlijk de mooiste taal van de wereld. Dus ik vind het wel heel leuk om erin te zingen. Ook al gaat het me niet heel gemakkelijk af. Nee. Dus excuses daar ook voor. Maar ik vind het eigenlijk dan bewonderenswaardig. Ik vind het dan nog mooier dan in het Engels eigenlijk. Het is natuurlijk een heel sterk lied. Het is ook al bijna, volgens mij is het al richting de 70 jaar oud, het lied. En ook vandaag de dag weer extra relevant. En dat vond ik daarom ook wel extra mooi. En dat rougend, dat klinkt ook zo schitterend. Maar dat idee van hoe ver moet een mens reizen voordat het meetelt als mens. Ik vind het nieuws van de afgelopen week, wat de regering van plan was, daar wel heel erg, doet me daar wel aan denken.
Zo komt het hele verhaal dus bij elkaar. Ernst Langhout is er net meer. We gaan hem absoluut missen. Ik mis hem al. En ik vind het mooi dat Willy voor u roezend in de win met het verhaal van de actualiteit en natuurlijk het versterken van Ernst Langhout samen even in deze laatste Noorwin van dit seizoen bij elkaar brengt. Ik vind het fantastisch dat hij het doen wordt, want Friesk is net zijn memmetaal. Maar dit is hem toch live in Noorwin. Roezend in de win. Hoe vier maat in mijn dag reisje ha, eer dat er een meisje te mij. Hoe lang moet een dood hoe de zand vliegen ha, eer er sliepen kind jonkende wij. Hoe lang fine kogels nog paard in de lucht, om de deurtje bij nacht en bij dag. Het antwoord, mijn vriend, dat roesje in de wind. Het antwoord, dat roesje in de wind. Hoe vaak sterren het in omheen in de lucht, eer dat er het hemeljoch sjocht. En hoe volle eren maar de meeske ha, eer dat er jaart wat er roppen wordt omrjocht. En hoe volle deren kost het nog, eer dat er sjocht wat er is in mijn nacht. Het antwoord, mijn vriend, dat roesje in de wind. Het antwoord, dat roesje in de wind. Kan een berg bestaan, eer dat er verkrommelt als zon. Hoeveel hier kunnen de meesten bestaan, als feesten, waar breekt de baan? Hoe kan je in de rook van een roos ondergaan en uitroeken de lucht van de brand? Het antwoord, mijn vriend, dat roesje in de wind. Het antwoord, dat roesje in de wind. Wil je me alsjeblieft niet vragen hoe het met me is? Ik word elke morgen wakker als een verrotte vis. Ik heb zoveel gedonder, volgens mij is er iets mis. Ach, hoe kan het dan er steeds zo hard de soep in lopen? 100.000 op een mager paard. Hoe versla ik al die draken met dit gebroken zwaard? Hoe de 13 zwarte katers klimmen alweer door het raam. Nee, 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 probeer me nu maar niet ineens te troosten. Soms zuist mijn kop van zoveel problemen, als kleine vliegjes in een zwerm. Ach, dan kijk ik altijd gewoon maar naar beneden, naar de bloemetjes in de berm. Ik probeerde te ontbijten, maar er zat schimmel op mijn brood. Toen ik wou schuilen voor de regen, viel ik in de goot. Een half jaar gespaard voor zo'n nieuwe telefoon. En ja hoor, valt dat ding in de wc. Toen ik yoghurt wou gaan kopen, was de winkel al gesloten. Al mijn ledematen liggen verspreid over 7 sloten. De meest simpele klusjes weet ik te verkloten. Ik probeer 1 te gooien, ja hoor, ik dobbel 2. Ik ben mijn hele leven lang al aan het wachten op zo'n engel die je beschermt. En ondertussen
zo dwaal ik maar af in mijn gedachten naar de bloemetjes in de berm. Anderhalve liter cola over mijn laptop. Wie werd gebeten door een blaffende hond? Op de heetste zomerdag eet ik per ongeluk een wesp op. Al mijn patatjes vielen over de grond. Oh baby, ik kon het allemaal vergeten toen jij me lief had, traag en ferm. Maar eenzaam koekeloer ik alweer weken naar de bloemetjes in de berm. Roezend in de wien. Indrukwekkend noemen. Natuurlijk, het origineel komt van Bob Dylan. Actueler dan ooit misschien wel. Zat Willie Darktrousers het zelf al zei. Voor mij weer de onleiding om hem te vregen dit nummer te doen. Omdat Ernst Langhout helaas niet meer onder ons is. En ja, we missen hem. En ja, toch een lietse eerbetoontje van Ernst in deze laatste aflevering van Noorderwien voor dit seizoen. Azes ging naar boeten. Maar er zit er een geweldig koor op het plein op ons te wachten. Dat had alles te krijgen met een prachtig mooi lied van Wim Bekkers. Had te krijgen met de Friese Top 100. En een feestelijke afsluiting van een mooi seizoen in ieder geval. Maar eerst naar Alexander Moto. Je hebt hem al even aan het begin van dit programma. Met een prachtig nummer. Ja, ik moet ook zeggen, EP, album, mixtape. Komt in kwart minuut. Dit weekend om correct te wijzen met de titel Rups. Alexander, fantastisch dat je er weer bent. Beetje al eens een keer eerder was, Per Rievelien. Hoe is het bij jou? Dankjewel Willem. Maar mij gaat het wel goed. Ik ben wat druk, een beetje te druk, maar ik wil wel mijn goede ding. Ik heb zin in de kerstvakantie en als de plaat uitkomt, de plaat is ik bedoeld dat mensen even in de donkere dagen, als het even niks mist van, kan mensen niks van in die plaat luisteren. Dus als die plaat er vreed uit is, dit weekend, dan ken ik even achteroer en dan ben ik wel ontdaan. Maar er gebeuren heel soort mooie dingen, dus. Ja, dus hij zei, ik ga druk. Had het alleen druk met die muziek of gaat het verder en breder? Wat dat onbelangrijk? Het gaat bij mij altijd verder en breder, want ik heb... En vredig, nee. Nee, dat snap ik. Nee, ik ben een heel nieuwsgierig persoon. Ik moet graag een hele soort verschillende dingen uitvinden. Van muziek mooi tot lesjan om band. Ik in de muziek en in de taal en in de hip-hop. En ja, van alles. Ik ben altijd... Ik moet soms een beetje nee leren zeggen. Ja. Maar... is toch jong? Ik kan het toch leren? Ik kan het leren, maar dat komt wel goed. Die vorige album is al met Per Rievelien uitkwam. Radiostilte op Iselmar. Prachtige titel overigens. Had alles te kijken met West-Wijkoms, Koudem. Maar de wedstrijd willen nog weer in Grains. Hoe zit het eigenlijk? Nee, ik weet nou in Lauwert. De wedstrijd in Lauwert? Ja. Is waarom in het Heiteland? Primeur. We zijn waarom. Wat is er muzikaal soms die team met die gebeurt? Is dit hier een hele orde Alexander Moto of net? Nee, er zit je net een hele... Er zit je gewoon Alexander Moto. Die beter is, geen rappen en screwen en meer wat is... Geen beter doseren wat ik sis. Want ik screw altijd een soort. Het is nogal cryptisch. Beter gaan doseren. Maar ja, een heel soort van die versjes die het komend weekend op die plaat uitkomen. Die heb ik maken in 2021, 22, 23, 24 zelfs. En hier komt er ook nog een album uit met Solitude. En dan werk je wel 4 rond. Ja. Dus nee, ja, hoe moest het zeggen? Er staat dezelfde Alexander Moto, maar hij is wel groeit. Ik voel me... precies dezelfde persoon, maar wel een rijker en een breder persoon. Zou dat gaan toch? Want het zou ik raar was, dat ik helemaal niks leerde. Het klinkt heel productief, ik was dorst. Ja, nee, maar dat is ik. Maar het veelt ik van... ik ben nou 24 en het veelt dat ik... toen we die vorige plaat uitbrachten, toen was ik 21, haast 22. En dus het veelt alsof ik de eerste helft van mijn 20's heb gebruikt om zo vol mogelijk muziek te maken en te leren en in het leven een soort te leren. En nou in de tweede helft van de 20's komen de platen er eigenlijk uit. Dus dit weekend Rups, maar volgend jaar nog het tweede album met Solitude. Wij maken radiostilte op Iselmar maken hier. En er komt nog een plaat uit met Schedel en met Red. Waar maak je als jij er bewust. Dus er komt een heel soort... Het duizelt me gewoon in Hollywood. Rups, waarom de titel en wat is het verhaal van deze plaat? Nou, een verzameling, eigenlijk werk van oren en jaren. Dat vertelt al even. Maar is er nog een oorverhaal bij deze plaat te vertellen?
Ja, juist. Ja, het is een soort van verzamelplaat inderdaad van een vriend van mij, Olivier 444 uit Grains. Ik ben altijd in Grains en ik maak zo jaren met hem muziek. En daarom weet ik net zo goed te duiden of dit nou een album of een mixtape of een tape is. Ik ben 23 versjes, dus het ben gewoon de shitload om versjes. Maar waarom het rups ziet, is omdat het gaat een soort, ik screw altijd denk ik haast intuïtief, waarschijnlijk misschien terug de Gastelaan achtergrond, dat ik een soort hoe de natuur en hoe de bos screw, denk ik, of dat soort denkjes komen erin. En ik hier het op die plaat gewoon een soort hoe rups en vlinder en vooral de distinctie tussen rups en vlinder. En wat ik dan interessant vind is dan hoe die dualiteit eigenlijk in elk mens bij elkaar komt en samenkomt. Dus dat als het makkelijker moet zeggen, want ik lul weer helemaal in de vjetten, dan is het we binnen vlinder, maar denk ik om een rups. Een soort van de rups is er eerst en daarna de vlinder. En soms ben we de rups en soms ben we in de kokon en soms ben we de vlinder. En ik vind helemaal in het beginstadium van mijn leven en muzikale carrière, of ik heb nog heel veel dingen, maar er is nog heel veel te doen, vind ik rups treffend. En het ben mooie beesten. Ik heb gewoon een soort van insectenobsessie. Dus dat komt er ik bij. Nou ja, het is wel de wonder van de natuur, laten we eerlijk wezen. Time bist u een muzikant, producer, rapper of bist u verhalenverteller? Ik vind verhalenverteller een heel mooi woord. Want dat zit voort bij mij in de holle. Dus is je een verhaal te vertellen. Nou, tegen Willem. Dat is op de basisschool hoe ik altijd kinderboeken schrijver worden. Toen schreeuwde ik altijd verhalen. Toen ging ik piano spelen, toen ik 14 was, toen ging ik rappen. Dus het had altijd wat teruggekomen bewogen. Maar ik mag graag gewoon. Ik hou van verhalen vertellen, ik hou van verhalen luisteren. Ik lees graag, ik zie graag films. Ik mag graag echt albums luisteren. Bijvoorbeeld dat is die Spotify rapt nou en dan is het favoriete versje, favoriete dit, maar waar is het favoriete album? Of de favoriete plaat? Dat zeg ik als verhaal. Dus ik ben verhalenverteller. Dat is het woord wat ik graag gebruiken wil. En op dit moment is dat het meeste in de vorm van rap en hip-hop en muziek. En die verhalen vertellen op een badge van muziek, denk ik. Mooi verhaal. Het bluesen vertel. Dat verhaal, het muzikale verhaal. Wat nou album is, een EP of een mixtape, dat liet ik je hem toezoeken. Het wordt in ieder geval dit weekend released. Maar eerst Alexander Moto live in Noorderwien. Goeie meisken, het is nog steeds Noorderwien live. Gastelaan in het huis. Zuidwest, Hemmelum. Shout-out naar iedereen thuis. Hoi Beppe. Scheve schaats, maar geen vreemdganger op de ijsbaan. Kijk ze mij vies aan, kijk ik haar lief aan. En zij heeft 2 wangen, dus kom eens hier staan, want de kussen beide kijk, we kunnen varen als je wil, maar ook op de kust blijven. En is naast je geen chill, maar de weg teruglijpen. Verlangde naar de open zeeën, jou wat terugschrijven. Flessen posten was mijn hoofd op steeds, jij wat terugschrijven. Maar vind die Tory maar eens. Maar als jij hem wil vinden, kan ik helpen zoeken. Want het is nu motor op de snellie, ook al moest het in een jaar. Grote SO na zwembred, solly en Vulgaris. Bij de SO voor tabakka, maar ik kom niet met brandaris. Rijden blauwe kamelen, kassen met je delen, ja. Iedereen zijn gif, Libby soms een meme. Jij je lieve bad bitch, samen wij een sterrenteam. Want dat is waar we samen naar kijken in mijn views. Want de maan weer vol, tot later op blijven. Zoveel in mijn arsenaal, net party. Maar ik snap alles wat hier in mijn hoofd omgaat, maar partly. Hoe gaat het nu met mij? In procenten nu barkie, maar soms staf ik berekeningen niet meer dan de aanpak weer cathartisch. Adem in en adem uit, maakt de beleving meer sparkly. Blijf swingen door mijn moods van Caribbean naar Antarctisch. Chuck, ik kan je schrijven, maar je moet wel zelf de flessenpost vinden. Want blijven vind ik moeilijk, of pop mij weer naar binnen. Binnen in mij of in mijn huis. Ben de rups en de vlinder, want in beide ben ik thuis. Ik kan je schrijven, maar je moet wel zelf de flessenpost vinden. Blijven vind ik moeilijk, ik kom pop mij weer naar binnen. Binnen in mij of in mijn huis. Ben de rups en de vlinder, want in beide ben ik thuis. En als ik tombol, kan ik gauw weer leren. Ik ben humble in mijn oude kleren. Moet fluïde als druïde staan in file, kan je zelf kiezen. Ietsje slow, maar wel rustig giezen op de landweg. Met 1 liter benzine, want ben liever solo als ik brand weg. Dan met negatieve zielen, please. Check voor jezelf als je met je mensen bent. Of je zucht of lacht als jij cat gaat. Kleine tip van mij aan wat die cat slaapt.
Best hypocriet van een insomniac. Ben soms een zombie die de fucking zon niet checkt. Maar vergis je niet, als jij me niet meer ziet, ben ik wel onderweg. Dus altijd, want altijd sta ik aan. Alleen moet ik gaan, ik ben restless, invested in veel te veel passions. Al die shit laat mij weer inzien wat die echt is. Consciously beslissen dat het pad waar ik beloop niet altijd recht is. Maar dat is mijn keuze, mijn leven, daar heb ik maar eentje van. Vorig jaar te vaak dressed in zwart. Clichés die zijn waar, ik besef nu ben blessed. Dat ze gingen, dat geeft mij het dankbaar. Tje. Ik kan je schrijven, maar je moet wel zelf de flessenpost vinden. Want blijven vind ik moeilijk, of pop mij weer naar binnen. Binnen in mij of in mijn huis. Ben de rups en de vlinder, want in beide ben ik thuis. Ik kan je schrijven, maar je moet wel zelf de flessenpost vinden. Want blijven vind ik moeilijk, of pop mij weer naar binnen. Binnen in mij of in mijn huis. Ben de rups en de vlinder, want in beide ben ik thuis. Als ik meest cultuurs op een bank. Dit is het moment dat je hem zelf de instrument niet nog allemaal je pakken. Ik ben hem dirigent, pak die viool. Doe maar. Iedereen. Rups, Alexander Moto, Olivier 44444. 21 december. Vreed 21 december. Rups. 23 Veskes Fame Oliger. Gastelon in het huis. Dankjewel. Ja, vanuit de warme studio ben ik maar even naar buiten gekomen. Ja, je zit natuurlijk niet te denken met z'n allen. Wat zijn we even dwaan als laatste uitsturing van dit jaar. Noorwegen in januari is natuurlijk weg. En toen ging ik een parteer met de meesten van meer mijn muziek. Dus ik ken misschien wel dwaan met Skomje Wiet en de Frieske Top 100. En dat prachtige lied, het Fonteinenlied. Ja, en de Christmas zit achter me, jongen, dus ik weet net hoe dat komt eigenlijk. Nou, dan organiseren we dat, zijn ze. Nou, dat is uw slaggen. Ja, een heel soort mensen hier op het plein van Omroep Friesland bij elkaar kregen. Let je bij me aan! Ik begin maar even met Skomje Wiet, want je bent koor, toch? Zeker, ja, zeker. Hoe lang zit je er al bij? Nou, vanaf dit project eigenlijk. Ja. Wat wie de onleiding? Word je gewoon meidwaan of eens een keer jongen? Nou, ik ken Wim Bekkers heel goed, want die werd het in Wietmassen met wij ik. Ja. En die een project had, dan gaan wij altijd meidwaan. Dus we zijn beginnen Bolster. Ik ben van oorsprong ik een Bolster. Ja. En ik kwam daar in zo'n warm bad. We werden gelijk ontvangen, een hele ploeg, allemaal vrouwen. Bij een Skomje Wietkoor, dat is natuurlijk Shantykoor. Ja. Dus, maar er kwamen allemaal leuke dingen uit voort. En dit is natuurlijk een van de mooiste dingen om te dwannen. En je moet de top 100 even in, hè? Nou, we moeten eigenlijk op 1, maar met 2 ben ik wel te Ja, mooi, ja. Ja, komt goed, ja. Wees maar even stemmen. Geef jullie nog wat leuks doen met de Christ? Altijd. Ja, lekker eten. Hij de Christbemel openen. Ja, de Christbemel. En net in Fries, maar ook een prachtig kerstfeest en een prachtig koor. Dit is alles bij elkaar. Ja, mooi en ook gezellig. Ja, en dan het Fonteinenlied. Ja, wilt wat met jong? Moest het nog bord leren of valt er wat aan? Nee, ik jong al heel lang. Oké. En ik zit bij het korps, steeds maar. Ja. Dat is van hetzelfde eigenlijk. Dus dat doe ik al mooi. En nou ja, ik ga alle concerten wat houden die de plan binnen. En dit ligt het een mooi feestje. Ja, prachtig mooi. Ik ga even naar de band Well Done, Wim Bekkers. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja, best jong. Ik kan je aan het... Ja, we zitten net al te lang met je. Dan kunnen we meestal warm, jongen. Even hoe het leert. Hoe hast die skreun? Ik heb het skreun omdat ik vregen was om uit te denken van hoe zetten we de fonteinen in 2000 op een merk. Ik heb het lied skreun, ik heb het instuurd. Er is nooit verder wat met dingen. Totdat mijn vriendin er en die zei van dat is een hartstikke mooi feestje. Daar moesten we wat mee doen. Ja. En zo is het van in het oren komen. Ik heb het ingeleverd bij Simon. En die hadden dan Guus jong. Ja, nou staan we hier maar al. Mooier kind als net. Nee, want we hebben hier Rolling Home te gast. Die heeft Friese Muttens dan. Dat is een bekend lied. Maar dit wordt, zo staat wel lekker bekend, ligt het mij. Ja, misschien al wel bekender. Ja, vind ik. Ja, zeker. Tuurlijk. Maar het lied bij Verdij is Screw ook mooi. Zo'n compleet koor er. Ja, natuurlijk. Je scroll het in je eentje, we spreken aan tafel. Ja. En dan je dan zeggen dat er nou zoveel mensen enthousiast op zijn en mooi door. Ja, dat is natuurlijk hartverwarmend. Ja, fantastisch. Keelt een beetje de hol of hij de tekst erbij? Nou, het refrein kon ik u te halen, maar toen wie als verrassing moesten we dan een stukje de tussen niet maar jongen. Moest toch even studeren? Ja, die ik het papier nog had verzeild. Kist u de hollen? Een klein beetje. Een klein beetje, ja. Had ze het nog net tekort, hoop ik? Een klein beetje. Klein beetje, goed. Ik roep Guus er even bij. Guus komt er even bij. Want vanaf het nummer hier doorgaan, ik als oorsluiter van Noorwien. Natuurlijk nogmaals de oproep om op dit nummer te stemmen. Zo simpel leidt het. Even meer mijn muziek, even hoe je organisatie. Want daar valt dit al een beetje onder. Wat doe je hem eigenlijk?
Nou ja, dat doen we samen natuurlijk ook met Anne Wiep. En dan maken we meesken in, sinds maar in heel provincie, maken we enthousiast van muziek. Dus we hebben fantastische wiekorkesten in verschillende plekken, in Lauwert en Grauw en Snits. En we hebben een geweldige koor. Maar ik orenprojecten, dus we hebben een bandproject. Maar ik gewoon meesken enthousiast krijg van muziek, die gewoon toezitten en muziek maken willen. Maar ik meestal niet denk van ja, ik heb een droom om muziek te maken of te zongen. Die brengen we bij elkaar en dan geven we gewoon fantastische projecten ervan. Elke keer weer maar zo'n mooie piek, krijgen we nou juist in. En dat doen wij. Ja, het is fantastisch. Hè? Ja, dit is echt... Je wil je gewoon waren van, alleen de mensen die hier al binnen. Ja, dat is echt geweldig. Ze komen oerlijk hè. We kennen mensen die heb ik nog nooit van mijn leven zien. Die staan hier gewoon. Ja, nou, hoe mooi is dat? En komt er nog wat bij de Christ of niet? Ja, maar de Christ hebben we hebben een fantastisch groot jongproject in Snits. Maak je even reclame? Ja, dat is 22 december middags in de Martini-kerken. In Snits hebben we een hele grote zingen in om 11 uur. Ja, dan moet ik iedereen komen. Er zit Skommiet in een 100-koppig orkest zit erin. Er zit van alles erop en eraan. En Vreed in Grauw heb ik een geweldig nijweekend Vreed. Op 20 december hebben we een heel mooi project in Grauw, in de Pieterskerken. Ik ben met Skommiet in het en heel veel mensen uit Grauw. En dan geef ik jongen en spelen. Nou goed. Maar eerst dit. Het lied en de afsluiter van Noorderwien. Nogmaals, na januari ben we er weer. Stemmen hun de top 100 in successen. En dit is het dan live in Noorderwien. Fonteinlied. Uw steden ligt als bekers, langs wetter aan die haan. Het is uw Frieske eigen, en vorm je een sterke baan. Ze ha elk haar fonteinen, elk mooi zijn verhaal. O, is gewezen, echt internationaal. Als ik aan Friesland denk ik aan is alle sterren. Elk mooi zijn karakter. Grachten en fontein, en dat ben diamanten, mijn verliezen en mijn takkomst. Strierend in het zinnenloft, wat keer neer en waar. Het wie een meisje mij dreven, rot is de kop ervoor. Riet net riek wieren, wat ze gongen de wol voor. Het jongen van haar kennen, om men te vieren hier, kregen ja steeds luchten, omdat er elk zijn mandje stier. Als ik aan Friesland denk ik aan is alle sterren, elk maar zijn karakter, grachten en fontein. Dat ben diamanten, mijn verliezen en mijn takkomst, strierend in het zinnenloft. Wat je neer waar. Als ik een vogel wie, hoe ik vliegen. Hoe het wetter en hoe het land. Wie ik dat boom van grijzen. En koe ik koor al te lang. Liet de klokken klanken klinken. Liet ze daar weer hoe het geeft. Is Frieske lang en dat broezert. In als in heer en vee. Als ik aan Friesland denk ik aan is alle sterren. Elk maar zijn karakter, grachten en fontein. Dat ben diamanten, mijn verliezen en mijn takkomst. Strierend in het zinnenloft, wat je neer bewaart. Want als ik aan Friesland denk ik aan is alle sterren. Elk maar zijn karakter, grachten en fontein. Dat ben diamanten, mijn verliezen en mijn takkomst. Strierend in het zinnenloft, wat je neer bewaart. Strierend in het zinnenloft, wat je neer bewaart. The water is wide, I can cross over, and neither have
carried hope and bold shall roll.